Welkom bij Maximum Motorcycle Channel. We zijn even naar de motorspecialist nabij Hulst gereden. Je ziet hier al direct een Shadow, een Super Blackbird. Een van de eerste die dat 300 reed. Was vroeger een van mijn motto's waar ik naar uitkeek als ik heel jong was. Nog een bandetje. Die gasten hier die hebben ook Nederlandse motoren, natuurlijk. Hè. Maar ze kopen ook Belgische op. Dus soms vind je ook rechtstreeks Belgische dat je bij ons dan niet moet importeren. Maar waarom zijn we nu eigenlijk naar hier gekomen? Wel, vanwege al dat moois hier. Maar er is eentje in het speciaal waar dat we eigenlijk echt wel speciaal voor naartoe gekomen zijn. Ik weet niet of dat je het al door hebt, maar dat is die DR. Omdat dat bijna een gerestaureerde is. Het staat gewoon heel proper, origineel. Voor een, moet ik wel zeggen, een correcte prijs. Geen zotte kilometers, 32.500. Kijk, 2,5 is echt geen geld voor de staat waarin dat deze dan bevindt. Geen elektrische starter, pure kick. Er staan hier nog wel wat toffe dingetjes. Een oude CB550. Een oude daarteken. Dat is nu van zijn eigen, hè. Maar we gaan hier ook eventjes eens rondkijken, hè, want het zou voor minder curieus worden eigenlijk, hè. We hebben hier allemaal Z57 met kuipken. Iets meer als 3. Schoon prijzen, hè. Een GSX-57. Nog een Phaser met de uitlaatjes onder de kont. Een monsterken. Gouden touchjes. De ratelkoffer, hè, van de koppeling die dat je altijd hoort rammen. En eentje die dan toch wel veel doet voor mij, een Z1000. Deze editie, zo aan mijn kikker ook een gehad. Die had twee laser uitlaten. Prachtig, hè? Die sound van dat ding. En deze heeft dan nog eens wat comfort seatje. Echt wel dik. Akras erop. Kijk, staat dan naast een CB1000. Ja, kan er niet aan doen. Ik vind eigenlijk de Z1000 schoner. Echt wel dikke. Tourmachientjes. V-Strom. Explorer. Nog een V-Strom. Nee, dat is hier iets gaaf. Nog een oude KTM. Van in 2009. Een supermotor 690. Met die spitse snuit en zo. Ook wel beestig, hè. XT. Vroeger een kameraad gehad dat zo eentje had. Veel plezier opgemaakt. VFR, de VTEC. Niet de Navi dat ik heb, maar ik heb ze ook nog een gehad. Hier is wel een handlebar conversie opgezet. Met een handgemaakte kroonplaat. Is wel knap gedaan, eigenlijk. Kijk, ook geen geld, hè. 3.250. Met die veranderingen. Echt wel tof, hè. Een nieuw masker, een Varadero van vroeger. Kijk, 5000. 36.000 kilometer met alles dat erop stond. Allemaal die bakken erop en al. 36.000 kilometer is een ideaal werkmotto van we. Ook al mee gereden als vervangmotto een tijdje. Echt zalig. Tof, toffe motto. Zwaardere tourbuffels, maar hier. Goh, een FZ1. Staat nog op mijn verlanglijstje. Dat is ook heel plezant aan motto. Hè. Een XJR.
Eigenlijk of een CB1000 van vroeger aan en zo. Is deze nu een 1300? Heb je die 1200 zoek nog gehad? De vorige editie van een Z1000, hè, met alle twee de kanten een demper. Met de twee pijpen en zo. Een MT-07. 22.000 kilometer. Een sponsdemper kunnen op, covertjes. Ja, kleine attribuutjes, schone pinkertjes. Ja, 6. Niet overdreven. Hier een heel schoon. Met een serieuze demper op. Een 600 GSXR. Heel knap. Ook weer wel mijn ding. Heb ik altijd een prachtige motto gevonden. En van vermogen nog bruikbaar. Hè. Nou, ook een vrije jager. Een schone ZX10R. Dat zijn nog de monsters van vroeger ook. Hè. De brute. Pure. Van hun eigen. Wel al mijn weefschijframmen opgezet. Geupgrade. Die upside down fourche. Van hun. Ja, doet die spiegels eraf en... Dat is een monster van een bike. Hè. Yoshimura zonder. Heel goed. De Tour Buffels. Want Paul is hier aan het sleutelen. We hebben hier nog een Pan. Een ST1300. Ja. Dat is wat Corbin-achtig zadel. Ja, puur comfort. Hè. Een GTR. Vrije beest. Hè. Heel onderschatte motto. Een raket van een ding, hè. 1400. Nou, ja, meer dan dik. Terug naar een 1300. Een FJR. Want dat is in België bij ons met de flikken zoveel mee gereden hebben. Ook weer als een comfort seatje. Nog een 1100 ST. Een oude pan met comfort seat ook. Kijk, 3000 euro. En het zijn motto's dat je niet kapot krijgt. Het zijn echt goede dingen. Hè. Hier nog een FJR. Cardan, hè. Maar dat er velen niet echt bij stilstaan. We hebben hier nog een crosstour. Maken ze niet meer. Hè. Die heeft nu wel echt veel kilometers, deze. Dat is nu niet... De meest interessante, maar vind dat maar. Hè. Ja, toffe bakjes. Sturen genoeg te winnen. We hebben hier nog staan. Oh ja, dat is ook nog een graven. Hè. Een BMW, een R1100S. Dat was in de beginjaren van mijn motto-leven. Was dat ook echt zalig. Hè. Hebben ze een hele speciale HP van gemaakt. Die was echt knap ook. Ja. Oldie Goldie. Een 1150. Ja, de boxers hier. Doveelke. Opstapmotoken. Ja, de NTV. Nooit niet echt zo fan van geweest. De Pacific Coast vond ik zelf schoner. Die 800. Maar als eerste motoken. Ook weer Cardan, dus geen omkijken naar. Gewoon werkmotto, heel goed dingetje. De James Bond motto, de R1200. Vind ik ook echt bijna niet meer. Of in heel slechte staat, en deze komt er dan nog heel schoon voor. Echt wel wijs. Hier een Vulcan, 1700, hè, dikke bak. Moet een keer kijken, jongens. Echt een schoon, hè. Super dik machine. Een 1500 intruder. Ik was nogal een dikke. Een W650. Tegenover nu de 800. Hè. Dus een van deze. Zou je echt denken dat dat echt een hele oude motto is. Hè. Natuurlijk, 2001 tegenwoordig is al oud. Maar voor zo'n retro spel.
Echt tof, hè? 26.000 kilometer. Zo goed als nieuw, hè? Just ingereden. Old school. Maar met nieuwe technologie. Kickstarter. Ja, dat is wel echt iets wijs, hè? Kickstarter, ken. Ja. Geen elektrische start. Nee. Of hier. Ja, oké. Bijgezet. Kijk, is wel echt. Dat is fucking hell, jongen. Dat is nog een echte molen. Ja, dat is wel ook weer iets tof, hè. Ja, dat spreekt mij ook weer aan, hè. Vind ik echt weer tof, hè. Die echte retro. Tof een tweecilinder. Ja. Een oude Shadow. Ja. Maar een licht verbouwde Shadow ook weer. En een 57, een 1200. Een oude Intruder. Nee, Intruder niet. Sorry. VT600. Shadow. Dun motoken. Voor een kleine rijder of zo. Ook weer. Ah, een Miles. Een Amerikaan. Hier ze. Dat is een fucking speciaal. Nee. Een CB1300 X4. Dit is weer eigenlijk een collector's item. Hè. Love it or hate it, maar. Zo'n VMAX killer. Hè. Kijk jongen, een dikke 4-cilinder. Echt wel een vrije beest. Hè. Zo is spannend. Koppelbrut niet normaal. Hè. Echt. Ja, echt, je vindt hier echt wel specialekes nog, hé. Godverdikke. Hier een verbouwde XS650, hé, met de kickstart. Papierengewijs in orde. Gekeurd zo. Dus echt een tof ding, hé. Paintjob kunnen zo handgedaan. Nog een Shadow. Ik was een magere. Een old custom. Godverdikke. Nou, dat is nog een street van Harley. We vinden ook niet meer, hè. Maken ze niet meer. Hier vind je dus wel nog eentje. 17.000 kilometer. En onder de 7.000, hè. En niks om te zien, hè. Niks, hè. Dat is precies een nieuwe. Een Speedmaster Triumph. Vind ik een heel toffe motto voor mij te rijden. Echt een heel tof. En voor 6,5 voor 15.000 kilometer. Dat is echt maf, hè. Hij zit hier geregeld echt wel echt goed met zijn prijzen. En echt propere modelkes. Een Wildstar van Yamaha. Dat zou ook wel een vrij zware zijn, denk ik. Zie je? 1600. Ik ook weer 6000. 6250. Echt schoon opgekeusd. Nog een Intruder 800. Een Volusia. Ja. Dat is een, nee, nog niet echt mijn ding. Maar. Staat hier toch, hè? Kijk, 13.000 kilometer. 13, hè? Voor 4,5. Met allemaal van alles en nog wat bij. Koffertjes bij. Nog niet de schoonste, maar. Hè? Cardan aangedreven deze. Ja. Mash doen ze hier ook. We kunnen hier dan nieuwtjes krijgen. De 500. De TT40. Die had ook nog mijn sidecar gehad, geloof ik. De Dirt. De 650. TT Café Racer. En met dan zonder de kuip op. Toffe nieuwe retro motokjes, hè. Maar we gaan nog eens terug naar waar dat we eigenlijk voor gekomen zijn, hè. Een miljard niet, een Z1000 die piekt toch weer, hè. Je moet echt naar die lijnen kijken, dat is echt een toffe motto, hè. En die kappen dan zo agressief naar voren. Die comfort seat, dat gaat echt wel een groot verschil geven. Dat de mijne wel
dat je er echt op zat en dat dan een heel harde was van zadel. Maar deze echt proper. Ja, met de carbonen stickertjes, gel stickertjes erop. Gelijk op vroeger. Zo padzo lievertjes. En stelbaar erop gezet. Nee, het was echt, echt een zalige motto. Maar we zijn hier voor de DR. Kijk. Echt tof, hè. Je zit hier echt nog puur oldschool in het zadel. Echt niks aan. Proper. Zo weinig kilometers alles dan ontluchting. Schijfrem kaartje. En die pijpen dat er zo vroeger over zaten. Oh. Echt, echt een toffe motto. Zo dun zadelje, toch gemakkelijk. Moet een keer kijken. Ik heb wel genoeg mee. Rekske. Origineel achterlichtje, niet vernukt. Een laser uitlaat van in die tijd. Goed echt klinken aan dingen. Maar ja, mijn carbu. Er zal wel eerst terug eens opgestart moeten worden. Maar ik denk toch dat we ons iets wat beter gaan bevragen. Hè, want misschien wel eentje verder bij te hebben. Hè. Goed jongens, we gaan hier nog wat verder kijken. Maar er is hier meer als van alles en nog wat interessant te vinden. Die KTM die pikt ook wel in mijn bil. Zoek voor je geld, hè. 4,5. Voor dat zover. Een echte. Veel, veel tof hier te zien. Ook als wat helmen en wat vesten en zo. Huiselijk gemaakt met wat lichtjes. Voelde al. Ja, was uitstap geweest bijna. Hè. Ja. Voelde hier wel goed, vind ik. Dus, zijn je geïnteresseerd in een tweedehands motto? Of werken aan een motto en je zit hiervan in de geburen? Kom een keer af, hè. Is hier, hij pakt ook motto's over, dus we kunnen altijd eens proberen, hè. Maar die afzet hier niet, hè. Dus ook weer niks aan, hè. Ken je er juist al aan het kijken geweest? Geen krasje te zien, hè. Compleet origineel. Stuurken. Nog een twijfels over, maar mag je er wel op? Echt tof. Goed jongens. Maximum Motorcycle Channel out. Laters. En see you next time. Eh.